We zijn hier vandaag te gast in Maastricht bij de 11e van de 11e. Het carnavalsevenement van heel Nederland, maar in bijzonder van Limburg. Overal verkleden mensen, tig van artiesten op het Vrijthof. En we gaan eens even kijken hoe het is op het Vrijthof. Limburg, het is zoiets, het is vastelovendstijd. Om 11:11 zullen meer dan 15.000 mensen de opening meemaken. Dit jaar is het extra speciaal omdat het de 11e editie is in 2011. Als je hier naar de 11e van de 11e komt. Kijk, dat moet je niet vergeten, maar 11 van de 11, dat is toch een cultuurgoed van Limburg, hè. En dat is toch, ja, dat moest je niet vergeten, die 11 van de 11, want hij doet niet mooi, man. Ik wil even het verhaal van de 11 van de 11 doet leggen. Zo, nee, maar de 11 van de 11, dat is gewoon heel belangrijk dat ze dan het carnavalseizoen opent. En dat is gewoon lekker feest en lekker pilsje drinks met die vrienden en zo. Dus ja, dat is wel heel belangrijk, vind ik. Dat is wel cultuur. Klopt, ja, dat is één grote cultuur, ja. We staan hier nu in de artiestenstand op de 11 van de 11e. Achter ons is het hele evenement bezig. Beppie Kraft, de voorzitter van de organisatie, is op dit moment zelfs aan het optreden. 20.000 man gaan arm in arm op de muziek mee. En we gaan eens even kijken hoe het plein er op dit moment uitziet. Een van de vele artiesten die vandaag op het podium staan is La Bamba. Dit duo is er meer dan 10 jaar niet meer weg te denken uit de Limburgse carnaval. Wij volgden hen naar het podium en zagen hoe zij vervolgens 15.000 mensen lieten klappen en springen. We gaan even kijken wat er zit van het weer. Even verder, hoe gaan we heen? Vastelovend in Limburg. Vastelovend in Limburg. We staan nu naast La Bamba. Ik ga eens even vragen wat ze ervan vonden. Nou, Ron en Harald, hè? Ja. Even Bruiks. Je komt net van het podium af. Wat vond je ervan? Ja, dat is toch altijd weer geweldig om hier op het eerste te staan. En ja, goed, dat is vast al, vind je. Het seizoen is begonnen, dus het is gewoon altijd kicken hier. We beginnen, hè? Ja, zeker. Niet alleen waren er artiesten, er waren ook acts met dansgroepen en livebands. Complimenten voor de Schenk Craft Company, de organisator van dit geweldig evenement. Dit was vanuit Maastricht. De 11 van de 11 gaat nog even door. Het Vrijthof is nog open tot 8 uur, dus ik denk dat wij nog even door gaan feesten. Vanuit Limburg, Maastricht zeggen wij, haaien.